Kunt u eens even uitleggen waarom u hier staat? We komen hier namens het bisdom, of de afdeling Eva Vita. En dat is om weer Limburg te herevangeliseren. Om ook de mensen weer te laten zien wat voor goede dingen wij in de kerk hebben. En zo proberen we de mensen dus door het aanbieden van een gratis kaarsje weer in de kerk te krijgen. En er is dan het Allerheiligste uitgesteld. Er zijn priesters aanwezig die de mensen zegenen. Om zo weer, zodat de mensen weer de genade kunnen ontvangen die bij ons in de kerk aanwezig is. En hebt u nou ook een reden waarom dat is, dat er steeds minder mensen naar de kerk komen? Ja, het is natuurlijk, de oude kerk is een beetje voorbij. Dus het instituut, de mensen hebben behoefte aan warmte, aan vriendschap. Mensen die dus, christenen die naar elkaar toekomen, elkaar helpen in problemen, elkaar opvangen. En dat was in de oude kerk een beetje, was dat weg. Je gaat iedere week naar de wekelijkse markt in Gleen. Ja, normaal wel. En grappig, boodschapjes al bij elkaar? Nee, ik moet nog een paar. Ik moet nog even champignons halen, eieren, vis halen. Dus. En je komt iedere week? Ik kom weg. De morgen of de middag? Meestal in deze tijd, na de middag. Vandaag is het weer niet zo fijn, hè, mevrouw? Nee, maar ja, of goed weer of slecht weer, is verzonder toch, hè? En hun zijn er ook. Wat heb je op deze kraam gekocht, als ik mag vragen? Ik zal op een briefje kijken, hoef ik niet te kijken. Ik hou gezien dat je een heel fijn briefje gemaakt hebt. Ik doe nog altijd iets. Ik koop ook nooit te veel. Ik koop wat ik moet hebben en meestal niks anders. Zelden. Ik heb rode paprika, peultjes, shallotjes, rucola en schoten. Ja, op de Merdenboor, in de bekende films daar, op de film voor hem Louis, of nee? Met wij heb ik het genoegen. Oh, dat klopt, met Herman. Herman van de Wiel. Ja, Herman, is eigenlijk wederzijds bekend hier in de omgeving. Ja, kun je wel zeggen. Hoor. Dat komt door de dingen doordat je een bonjour bent. Ja. Hoe komt ze oorspronkelijk vandaan? Ik kom eigenlijk oorspronkelijk in mijn geit, ik ben geboren in Indonesië, maar de ouders van mij komen uit Curaçao. Ja. Moest een zoet liggen? Ja. Nou, dat had te maken omdat de pap van mij dus had in de knillen. En die is uitgezonden in Indonesië, dus we hadden de mam leren kennen. En dus zo ben ik in Indonesië geboren. Maar al mijn familie zit op Curaçao. Daar ben je zelf ook al geweest? Ja, ik ben ook al eens geweest, ja, dat klopt. Ja. Ken je? Nou, de ken je van mij, die zit in Berlijn zitten die. Ja, die wonen daar en die werken daar. En die vinden het fijn in een grote stad te werken. En daar komen ze zelf ook geregeld? Ja, daar kom ik wel eens. Ja, daar kom ik wel eens. Ja. Maar je woont zelf in Obbig. Wat doe je allemaal in Obbig als vrijwilliger? Nou, een vrijwilliger zit ik sowieso al op een gegeven moment bij korps, de harmonie. Daar heb ik jarenlang voor opgelopen. Ik ben 15 jaar heb ik daar voor opgelopen. En ik ben nog als vrijwilliger bij andere korpsen. Om u te helpen en zo gaat. Ik geef nog instructies en zo gaat. Maar daarbij doe ik dan freelance, geef ik nog BHV-lessen, bedrijfshulpverleningen en VCA, veiligheid en zo gaat. Dus we zijn er liever nog constant wel bezig. Ja. De werk is niet meer? Nou, werken hobby. Hobby, ja. In de zin van nou freelance, af en toe eens. Ja. Hoe heb je vroeger gewerkt? Ik heb vroeger 34 jaar bij Netcar gewerkt. En dan zat ik ook bij de brandweer. En zodoende dan als bevelvoerder van een bluseenheid heb ik toch gezeten. En daar vandaan dan die overstap naar bedrijfshulpverleningen. Een druk leven, maar heb je nog wensje? Ja. Dat we oud mogen worden. En gezond oud, hè? Oh, sowieso, ja, sowieso. Ja. Ik woon in Lindhoven en ik woon in de BVC. En ik heb een hele goede groep
En we hebben heel goed personeel. Nu is mijn mentor Steffi, mijn bb. Ja. Een begeleidster? Ja. En wie lang woont je al daar? Toch 12 jaar, toch lang. Ik heb een tijdje bij mijn ouders gewoond. Maar ik heb verstandig, ik wil webbio's. En is ja, een tijdje moeilijk voor de mama en pap gehad hebben. En mama heb ik eens de tranen gehad. Ik denk, oh, waarom ben ik weggegangen? Ja, mama, ik ben oud, wie is genoeg. Ik wil gaan kijken hoe het is gaan boeren. En nu woon ik al toch heel lang. En je hebt daar zelf een kamer? Ik heb een eigen kamer en ik moet zelf een keuken, koffie maken. En ik heb een eigen vriendje. Zo? Ja, en het Lucia Hendris. Dus je wilde in de toekomst dan nog gaan trouwen? Nee, we trouwen niet. Ja, ik wil zelf niet gaan trouwen. Nee. Even terug over de woning wordt gewoond. Er werden nog meer activiteiten georganiseerd. We hebben heel weinig personeel en soms nog een maat. En de wasje werd heel veel zuinig. En ik denk zo jammer. Waarom is wasje weggegangen? Nu de stomerie en ik kan het niet betalen.